Die minderjarige wordt op dit moment vertocht van het faciliteren van de handel in illegaal vuurwerk. Dat is vuurwerk wat voor consumenten verboden is. En ja, dat is een strafbaar feit. En natuurlijk de effecten daarvan zijn echt groot. Dat wordt handelen in echt zwier illegaal vuurwerk. Explosieven, met soms de kracht van een granaat. Nou, dat wordt verhandelen in Telegram-groepen waarin mensen denken dat ze anoniem binnen. Die groepen hebben oornom, die hebben ook offline hellen. En daar hebben een bericht in plaats vanuit de politie met een waarschuwing dat mensen zich hier net bezig mee houden moeten. Dat illegaal vuurwerk via een online platform verhandelen wordt is net nee, maar het komt wel heel tijd vaker voor. We hadden vorig jaar hebben we eigenlijk ditzelfde ook een keer die, maar dat weer maar één groep. Die hier ook wel minder leden. En wat je echt zag in de groepen als deze, dat net alleen nog vuurwerk voorbij komt. Maar het ging ook niet eens over vals geld of over drugs. Dat ken ik al een keer. En dan is het effect helemaal heel groot wezen. Is het dan ook een signaal voor je om nog meer onderzoek in uit te doen? De data uit deze groepen wordt veiliggesteld, door we meer onderzoek naar. Maar waar het dus vooral om gaat nou, is dat vuurwerk, dat die handel verstoord wordt. En dat is het allerbelangrijkste. En dat gebeurt dus ook nou. Er zijn echt wel grote klappers in die aanpak, letterlijk en figuurlijk. Het gaat om vuurwerk, echte explosieven. En dat moet stoppen. De komende weken wordt onderzoek die naar de locatie van het vuurwerk dat in de app opraad waard. De minderjarige beheerder van de groep zal ook zien verhaald waan. Hier is uitnodigen, voor op een letter moment. Hier is ik net met die een oren houden als vertochten. Hij is nog minderjarig en dat brengt ik een soort voorzichtigheid van uw kant mij. Maar hier wordt zeker nog uitnodigd voor een gesprek. En dan zullen we eens vragen waarom er dit in had. En dan zullen het ministerie laten bepalen wat er ermee gebeurt.